Het hele beleid om corona te bestrijden was gericht op testen, testen en testen. Vandaag kwamen de GGD's met een eerlijke mededeling. We kunnen het niet meer aan. Alleen in B-plaatsen als Harderwijk en Uden kun je nog terecht. Ja, natuurlijk is er in Uden nog plek. Dat is omdat de mensen zich daar niet laten testen. In Uden is wetenschap een scheldwoord. Ze eten worst met blote handen. Uden was onze ground zero, omdat ze daar met carnaval allemaal zonder mondkapje met elkaar gingen tongen. En zo hebben ze het de grote rivieren overgebracht. In hun bestelbusjes met hun vierkante hoofden. We hebben verloren. Doordat we niet meer kunnen testen, zijn al onze cijfers per direct onbetrouwbaar. Is de corona-app zinloos en slaat het nergens meer op om je naam op te laten schrijven bij het café. Dat wordt gewoon een spoedwet en in eenzame opsluiting wachten op het onvermijdelijke. Ik heb maar één tip. Laat u niet van niets naar nergens sturen. Ga niet naar Uden en ook niet naar Harderwijk.